Nevens de Gezondheidsraad is het te min bekend hoe de gevolgen voor omwenners van landbouwpercelen. Ja. Maar vind je toch wat? Er komt een onderzoek. Het is in ieder geval meer dan niks. Ja, het in die staatssecretaris van Infrastructuur en Milieu en Economische Zaken dat nooit meer roer nemen. Vierders adviseert het de Gezondheidsraad om maatregels te nemen om bleedstelling onder bestrijdingsmiddels te verminderen. Maar ja, van de andere kant is het, er gebeurt gelukkig al wat. En dan het actievieren wat hier in het dorp dienen is en ik vroeger in Drenthe al. Nou, dat begint toch wat vertuten mee te brengen. We moeten nou toch eens degelijk gaan kijken naar een spuitvrije zone die ingesteld moet worden. Ik hoop dat dat ervan komt. Want dat is in ieder geval het allerminste. Dat de mensen hier in het dorp gedeeltelijk beschermd kunnen worden. En hoe zit het met de leliekwekers? Als er een groot landelijk onderzoek komt naar het effect van de bestrijdingsmiddels, had zij er belang bij. Als er daadwerkelijk klachten zijn bij de bewoners of zelfs hoe zeg je dat, schade bijvoorbeeld, dan is het altijd wijs om een onderzoek te gaan plegen naar dit middel. Wat ik wel hoop bijvoorbeeld is dat we wel op tijd zeg maar, een vervangend iets kunnen krijgen. Dat kan ook op een biologische manier. Maar zolang dat er nog niet is, zijn we er wel heel blij mee dat we het middel nog steeds kunnen toepassen, zeg maar, ja. Dus, je conclusie? Een stapje vooruit. Ja, stapke. Net zo. We zijn er dan net.